hartelijk dank daarvoor en dank inderdaad aan de collega's van Vleva om het VSC hier vanmiddag uit te nodigen en ook de kans te geven om te geven aan u voor te stellen en ook aan te geven wat de rol kan zijn, al is, van de digitale transitie en dan meer bepaald van supercomputing daarin. Het Vlaams Supercomputercentrum, misschien even kort, is een hub van een vijftal kenniscentra. Het zijn de universiteiten in Vlaanderen die daar de kern van uitmaken, maar die tegelijkertijd ook veel breder gaat. Strategische onderzoekscentra, Vlaamse wetenschappelijke instellingen en ook de industrie zitten allemaal vertegenwoordigd in de stuurgroep boven het Vlaams Supercomputercentrum, dat ondersteund wordt vanuit het FWO. Belangrijk daarbij is het VSC, kortweg, bestaat nu ongeveer 15 jaar, heeft een heel traject afgelegd en heeft vandaag eigenlijk de bedoeling om de verschillende activiteiten rond supercomputing die aangeboden worden vanuit de Vlaamse kenniswereld, zeg maar, de kenniscentra, om die te clusteren. Kortom, voor het tier 1, voor de tier aanpak werken wij vandaag op het model Supercomputing as a Service, SaaS in kort. En dat omvat een aantal luiken, een aantal pijlers. We hebben natuurlijk het compute-gedeelte, wat nog altijd de kern uitmaakt, wat de hoge regenkracht is die aangeboden wordt voor complexe en veeleisende problemen te kunnen oplossen. Maar het gaat intussen ook veel breder. VSC biedt vandaag ook dataopslag aan. Dataopslag omdat het natuurlijk zo is dat steeds meer gebruikers van HPC-computing nood hebben aan grote datasets die men kort bij de hand moet hebben, zeg maar. En waardoor het moeilijk is als men telkens die moet gaan transfereren van de ene hub naar de andere. Vandaar dat die dataopslag nu ook heel lokaal geconnecteerd aan die tier 1 capaciteit wordt aangeboden. En een derde luik, vrij nieuw voor VSC, is de cloud component, waar dan op een heel laagdrempelige en makkelijke manier gebruik kan gemaakt worden van specifieke softwarepakketten, interactieve tools, data-analyse en workflows en dergelijke meer, allemaal geconnecteerd aan die tier 1 capaciteit. De toegang tot die infrastructuur is laagdrempelig, is open voor de kennisinstellingen, maar staat ook open voor de industrie. VSC biedt daar een try-out, zeg maar, een gratis pakket dat wordt aangeboden voor nieuwe users, voor nieuwe gebruikers, om ze zo wegwijs te maken in de modaliteiten en in de aanpak van waar tier 1 voor staat. Ik spreek hier nu over tier 1, maar u ziet op die slide hier ook een gedecentraliseerde structuur wat betreft de tier 2. Dus er zijn in Vlaanderen 4 hubs, verdeeld over 4 universiteiten, die ook het tier 2 infrastructuur aanbieden voor de eigen onderzoekers, maar zoals gezegd ook voor al diegenen die daarbuiten gebruik wensen te maken van die supercomputing capaciteiten die op die manier worden aangeboden. VSC is meer dan supercomputing alleen. Het biedt ook training aan rond de faciliteiten die worden aangeboden en in bepaalde omstandigheden ook consultancy opdrachten als dat interessant kan zijn voor bepaalde partners. En natuurlijk, VSC is ook de hub, de cluster, zeg maar, die samenwerking stimuleert tussen universitaire onderzoekers, onderzoekers verbonden aan kennisinstellingen en onderzoekers uit de industriële omgeving. Het hoeft geen betoog dat supercomputing vandaag overal aanwezig is. De vorige sprekers hebben het ook al aangehaald. U ziet hier op die slide, en dit is op basis van gebruik van VSC-infrastructuur van het voorbije jaar. U ziet dat heel breed, heel veel disciplines, heel veel sectoren die de weg vinden naar die supercomputing en de services die VSC aanbiedt. Heel recent ook voor de COVID-problematiek. Het werd ook al aangehaald, zijn er heel wat simulaties en berekeningen gevoerd, ook met behulp van de supercomputers die Vlaanderen daarvoor aanbiedt. En in een heel aantal sectoren, die zouden vandaag niet meer kunnen werken, nieuwe producten ontwikkelen zonder die supercomputing faciliteiten. De volgende slides geven een aantal concrete voorbeelden daaruit. We zijn gestart met een vrij klassiek voorbeeld van HPC voor meer commerciële, industriële doeleinden. Het betrof een samenwerking met 3E. En 3E is een Belgisch adviesbureau voor hernieuwbare energie.
dat advies- en softwareoplossingen levert voor duurzame energieproducten en projecten wereldwijd. En specifiek voor hun windenergie-tak hebben zij contact gezocht en een samenwerking aangegaan met het VSC om zeer brede en ingewikkelde simulaties te kunnen opzetten en te kunnen laten lopen, om zo projecten rond elektriciteitsopwekking beter te kunnen gaan voorspellen en weermodellen beter te kunnen gaan voorspellen. Op die manier heeft HPC een heel belangrijke rol gespeeld voor 3E en dat gaven zij ook zelf aan om hun concurrentiepositie op de markt in toch een vrij concurrentiële omgeving te kunnen versterken. Dat was een industriële partner. Er zijn natuurlijk ook heel veel academische toepassingen en de link of de brugfunctie tussen beide. LifeWatch is daar een voorbeeld van. LifeWatch situeert zich in het grotere ESFRI-kader, de grote Europese onderzoeksinfrastructuur, maar het Vlaamse, Belgische luik daarvan wordt gehost door het VLIS in Oostende. En zij werken samen met VSC om een cloud-omgeving aan te bieden aan die maritieme bedrijven. En binnen die cloud-omgeving willen zij hele brede data, maritieme data en marine data aanbieden om verdere projecten mogelijk te maken. De concrete lancering van dit platform is later dit jaar gepland. Nog een ander voorbeeld, een heel andere categorie, en dit gaat dan meer over die datapilot of die data-infrastructuur. Dit zijn een aantal pilotprojecten die hier worden opgezet. Dit is dan specifiek een aantal universiteiten, vijf universitaire onderzoeksgroepen, verspreid over de Universiteit Gent, VUB en KU Leuven, die elkaar hebben gevonden om samen te gaan werken rond klimaatmodellen en dergelijke meer. En dus ook daar natuurlijk hele grote datacollecties die moeten kunnen uitgewisseld worden, datasets die samen moeten gevoegd worden. En dat kan ook op de platformen van het VSC. Ik gaf al aan, VSC is meer dan enkel computing en data storage en dergelijke meer. Het is ook training, het is ook een ondersteuning. En een voorbeeld daarvan is het partnerschap met Flanders Meek, waar een heel specifieke training sessie werd opgezet rond Scientific Python, een programmeertaal. En dat is ook tekenend voor het VSC. Men kan heel custom-made gaan werken. Men kan heel specifieke opleidingen gaan uitwerken op maat van een specifieke bedrijfstak of een onderneming of een kennisinstelling. Men biedt ook in de schoot van de universiteit meer algemene, generieke opleidingsmodulen aan die vrij toegankelijk zijn voor geïnteresseerden. Dus dat is ook een belangrijk element in de werking van VSC. Een laatste voorbeeldje. Het gaat dan nog over een ander aspect, de consultancy. Ik haalde het al even aan. Hier hebben we het voorbeeld van Diabetics opgenomen. Dat is een Vlaamse start-up die ook focust op het ontwerp en simulatie en optimalisatie van koelelementen. Dus ook vrij complex, heel veel berekeningselementen nodig. En hier is VSC echt mee in de code gaan duiken die dat bedrijf had ontwikkeld. Men is die samen met de onderneming verder gaan optimaliseren. En uiteindelijk is dat gekomen tot een efficiëntiewinst van om en bij de 30%. Wat dan ook nog eens maakt dat de overhead die dat bedrijf moest aanrekenen aanzienlijk verlaagd is. Dus dat zijn maar een aantal voorbeelden om aan te geven wat de mogelijkheden zijn, maar die zijn eigenlijk eindeloos wat betreft supercomputing en welke rol dat kan spelen, ook voor kleinere ondernemingen, zeker niet alleen de hele grote spelers. We hebben de voorbije slides wat gefocust op supercomputing in Vlaanderen, maar het is natuurlijk, en dat is denk ik de rode draad die doorheen al de presentaties loopt, Vlaanderen is een deel van een heel groot Europees geheel. En ook zo voor het VSC. Dus VSC heeft hele intensieve samenwerkingsverbanden met een aantal Europese projecten. Specifiek wordt er op deze slide ingegaan op twee. Enerzijds PRACE. PRACE biedt in de Europese Unie ondersteuning aan voor HPC-onderzoek in meest ruime zin. En biedt onderzoekers, zowel van de industrie als van de academische wereld,
ook de mogelijkheid aan om echt op tier 0 en nog grotere computing te gaan rekenen dan wat men in Vlaanderen kan aanbieden. Een voorbeeld daar, de plasma-astrofysica van de KU Leuven bijvoorbeeld, is een gebruiker die veel gebruik maakt van de PRACE-toepassingen en die daar actief mee aan de slag gaat. Anderzijds hebben we de PRACE-IP-projecten. Daarin wordt bijvoorbeeld training ontwikkeld en wordt er geavanceerde ondersteuning aan gebruikers aangeboden. En daar zijn momenteel de Universiteit Antwerpen en de KU Leuven de trekkers voor Vlaanderen. Dat was PRACE. Anderzijds EuroHPC, een meer recent initiatief wat echt de ambitie heeft om aan Europa een positie te geven in het HPC-gebeuren op wereldschaal, op wereldniveau. En Vlaanderen neemt daar op dit moment concreet deel aan 2 projecten. Enerzijds het LUMI-project. En LUMI moeten we dan situeren in een van de 3 grote pre-exascale supercomputers die momenteel ontwikkeld worden. LUMI zelf zal in Finland gebouwd worden. Vlaanderen participeert daar dus aan en kan op die manier ook de capaciteit voor supercomputing voor Vlaamse geïnteresseerden aanzienlijk uitbreiden. Een ander element daar is EuroCC. Dat is meer een nationaal competence center waar de verschillende Vlaamse universiteiten taakpakketten hebben opgepikt en waar het echt de bedoeling is om ook de noden van de industrie beter in kaart te brengen, beter te begrijpen en daar dan ook antwoorden te gaan op formuleren. U hoort het, heel wat uitdagingen, heel wat projecten, heel wat plannen. Dit was gewoon in een notendop een aantal kernelementen om aan te tonen wat VSC kan betekenen, wat de rol van VSC is vandaag in die digitale transitie. Maar vanzelfsprekend veel meer informatie kan teruggevonden worden, enerzijds op de sociale media van VSC en anderzijds op de specifieke website van het Supercomputercentrum. Dank u wel.